In Venray begint het carnavalseizoen altijd op de 11e van de 11e. Traditiegetrouw wordt dan behalve het uitreiken van de wakkere pielhaas ook het nieuwe boerenbruidspaar bekendgemaakt. Dit jaar stond er nog iets extra's op de planning. Het uitkomen van de opvolger van Vorst Milton. Milton Kavis was tot zondagmorgen vorst bij Varslavensvereniging De Pielhaas. Maar nu op zondagmiddag kwam dan toch de tijd om het stokje door te geven. Voordat zijn opvolger bekendgemaakt werd, mocht hij echter als eerste de nieuwe Pielhaas-cd in ontvangst nemen. Daarna werd er weer een hele act opgevoerd en kwam uit het APK-gezelschap de nieuwe vorst naar voren. Op zondag, de 11e november 2012, tot de vorst op alle Pielhaas. Geboren en getogen, Venrotse Jong, Hermanus, Paulus, Johannes, Franse. In een bomvolle, uitpuilende foyer wordt Paul even later onder toeziend oog van familie voorzien van alle versierselen die bij zijn nieuwe ambt horen. Nadat de installatie is voltooid en Paul onderweg gaat naar zijn eerste officiële handeling, weten we hem nog net even te feliciteren. Ja, super. We gaan er een mooie tijd van maken. Het is echt een geweldige club. En we gaan een paar mooie jaren krijgen. Dankjewel. Het drukke middagprogramma ging daarna verder met het opkomen van de boerenfamilie en uiteindelijk ook het kerstverse bruidpaar. En dat ging gepaard met een knallende confetti. Die confetti had alles te maken met bruid Hanneke, die voorzitter is van zanggroep Confetti. En dat heren verkleed als vroegere brandweerlieden daarvoor zorgden, verwees naar het feit dat de bruidegom Roel bij de Venrayse brandweer zit. Daarna werd er nog flink gefeest. Ja, kei mooi feest en we gaan het zeker groots maken. Echt. De bruidegom is blij dat alle voorbereidingen nu eindelijk achter de rug zijn. Oh, vanaf augustus zijn we al bezig. Ja, kei mooi. En ook het bruidje hoeft niet meer bang te zijn haar mond voorbij te praten. Heb je het lang geheim moeten houden? Ja, al vanaf augustus. En dat ging goed? Ja, dat ging tot op de laatste weken best wel goed. Heb je nergens versproken? Vast wel. Wat vindt de familie ervan? Een beetje wennen, maar het komt helemaal goed. Ja. Dankjewel. Een intensievere samenwerking tussen de gemeente Venray en Horst aan de Maas. Burgemeesters Hans Gielissen en Kees van Rooij van Horst aan de Maas tekenden hiervoor vanmiddag een intentieverklaring op de grens van beide gemeenten. De colleges van Venray en Horst aan de Maas kwamen bij elkaar samen op landgoed de Kortebos in Meerlo. Een jaar geleden startte het traject voor intensievere samenwerking. De twee gemeenten merkten dat zij voor dezelfde uitdagingen en problemen kwamen te staan. Vandaag maakten zij officieel de afspraak dat ze intensiever gaan samenwerken. Dit zal op verschillende vlakken gaan gebeuren. We beginnen waar het makkelijkst is en dat is gewoon op het terrein van de bedrijfsvoering. Daar hebben we al voorbeelden met ICT, waardoor we gewoon met hetzelfde systemen delen en dan ieder voor zich minder kosten hebben. Maar we kijken ook verder en bijvoorbeeld op het terrein van de handhaving hadden we al langer een gemeenschappelijke regeling. En die gaan we ook met alle ontwikkelingen die er nu plaatsvinden rond de regionale uitvoeringsdiensten, gaan we die ook verder optuigen, die samenwerking. Dus ja, we beginnen rustig aan in de bedrijfsvoering en we bouwen het verder op. De gemeenten Venray en Horst aan de Maas hebben volgens de burgemeesters veel overeenkomsten, maar verschillen ook op gebieden van elkaar. Dit levert volgens beiden geen problemen op, maar vooral uitdagingen. Dan kun je de krachten echt bundelen. Dus Horst aan de Maas is bijvoorbeeld geweldig goed bedreven als het gaat om land- en tuinbouwontwikkeling.
bloementeelt. Dat is echt, vind ik, een van de belangrijkste opvallende kenmerken van Horst aan de Maas. Daar zijn we wel eens jaloers op. Tegelijkertijd hebben wij als Venray misschien een wat meer stedelijke inrichting, bijvoorbeeld van de kern Venray. Ook dat heeft zo zijn hele leuke dingen. En die combinatie, ja, dat is geweldig. Voor de inwoners van de gemeente gaat er op zich weinig veranderen. Wel merken de mensen concreet iets van de samenwerking op het gebied van handhaving. Echter, dit samenwerkingsverband bestaat al sinds 2005. Nu al merken de burgers, als er iemand van handhaving komt bijvoorbeeld, dan staat daar zowel de logo's van Venray als Horst aan de Maas op. Dat is één dienst. En waar de mensen nu precies vandaan komen, daar weet men niet. Daar is hij heel zichtbaar. Er zullen ook een heleboel terreinen zijn waar de mensen niet van zullen merken, omdat dat veel meer in de bedrijfsvoering zit. Zoals ik zei, met ICT-systemen en dergelijke. De samenwerking lijkt precies te passen in de wensen uit het regeerakkoord van de VVD en PvdA om gemeenten nog verder te herindelen tot gemeenten met minstens 100.000 inwoners. Echter, deze intentieverklaring is volgens burgemeester Hans Gielissen geen voorbode op een fusie tussen Venray en Horst aan de Maas. Dat is een brug te ver. We hebben ook in onze intentieverklaring geschreven dat wij wel blijven hechten aan onze eigen autonomie. Samenwerken. Daarvan vinden we dat is bijna een doel op zichzelf. Dat is niet alleen efficiënt, maar dat is ook leuk. Hier achter mij hangt een bord. Er staat op: lachen is de kortste afstand tussen mensen. Daarmee geef je ook aan, als je samenwerkt, dat is op zichzelf al heel leuk. En ik weet zeker dat niet alleen wij zelf, maar vooral ook de burger daar profijt van zal hebben. Was het vanwege de voetbalwedstrijd op tv of omdat er gratis drankjes waren en korting op kerstspullen? Wij probeerden te achterhalen waarom Ladies Night bij Intratuin meer dan 2000 bezoekers trok. Ladies Night bij Intratuin. Meer dan 2000 bezoekers. En toch kwamen ze niet voor de show van Venrayse mannen. Meteen een wijntje bij binnenkomst? Ja, ideaal toch? Heerlijk voor te shoppen. Dat was de reden waarom u hier naartoe bent gekomen? Nieuwsgierigheid. Gewoon voor de gezelligheid. Een keer dames onder elkaar en gewoon lekker kletsen, kijken, ideeën opdoen. Dus echt niet voor het wijntje of het drinken? Het wijntje dat kreeg ik toen binnenkwam. Dat is wel lekker trouwens. Smaakt er meer. En ook dit smaakte naar meer. De show van Venrayse mannen. Ja, we hebben dit jaar gekozen voor Venrayse mannen met een bekend gezicht. En zij tonen dus intra-creaties, alles voor binnen en voor buiten. Iedere afdeling heeft een aantal onderwerpen aangeleverd en dat presenteren zij op een hele grappige manier. Zo werden tuingereedschappen, kamerplanten en nog veel meer op bijzondere en creatieve wijze aan de belangstellenden getoond. Met af en toe al een vleugje kerst erbij. Waarom zo'n Ladies Night nu juist in deze novembermaand? Ik denk dat op dit moment de creatieve en de inspirerende tijd aanbreekt. En dat mensen ook weer heel graag het huis in en om huis weer gezellig willen maken. Ja, mensen die willen toch weer het huiselijke effect opzoeken en daar past dit thema prima bij. Het ging dus om meer dan alleen de spullen waar het tuincentrum om bekend staat. Het is een avond voor de Venrayse dames uit Venray en omstreken, waar wij ons willen presenteren op een natuurlijk creatieve, inspirerende wijze. Want ons product loont zich daar ook prima voor. En dat doen wij samen met heel veel lokale ondernemers op het gebied van beauty, wellness, kunst, cultuur, culinair, ja, noem maar op. De lokale ondernemers stonden verspreid langs de route die het publiek in grote drommen volgde. En de rij buiten was bij tijd en wijle wel 100 meter. Nou, we hebben 3 binnenkomsttijden, dus de rij dat lijkt een rij, maar dat gaat erg snel, want we doen het voor het 4e jaar, dus we hebben inmiddels een behoorlijk goed draaiboek. En ja, laten we zeggen, de rij dat is alleen maar positief. Wachten duurde inderdaad niet lang. En als je dan ook nog op deze manier verwelkomd wordt, is het toch meteen feest? Zaterdagavond zijn we weer vrij, de hele avond voor jou en mij. Jammer alleen dat het feestje niet tot middernacht kon doorgaan. Dat ik bij jou blijf de hele nacht. We
Wethouder Aik Busser opende vrijdag de veilige schoolzone rondom de basisscholen De Keg en Koningshof. Hij deed dat door het winnende ontwerp van het officieuze verkeersbord te onthullen. De veilige verkeerszone moet de verkeersveiligheid voor de schoolgaande kinderen vergroten en de ouders stimuleren hun verkeersgedrag te verbeteren. Het winnende ontwerp werd gemaakt door Annelie van Laren van groep 8 van Koningshof. Vooral rond de aanvangstijden van beide scholen is de drukte van je welste. Er ontstaan regelmatig onveilige situaties en de buurt ervaart parkeerhinder. De werkgroep Veilige Verkeersomgeving De Keg Koningshof, directie, politie, buurt en gemeente hebben samen enkele aanpassingen gemaakt die de schoolomgeving veiliger moeten maken. Dat zijn hier de zebrapaden deze kanten, maar aan alle kanten de plekken daarachter met de scholen, met de naam school op de straat. Daarachter bij Tinnegieterstraat is nog een extra parkeerplaats gemaakt voor de grote BSO-bus. Er kunnen zelfs 2 BSO-bussen staan, want die stond normaliter altijd op de straat. Was wat lastig voor mensen die hier wonen om eruit te rijden, achteruit, vooruit. Dus dat is ook gerealiseerd. Daar wat uitsparingen met een verlaging erbij. En dat de mensen toch nog netjes eruit kunnen. Die maatregelen zijn genomen. Dan natuurlijk het bord wat geplaatst is. En moet herinneren de mensen die met de auto komen welke rijrichting ze moeten volgen. Dat het zaakje toch soepel verloopt hier. Dat iedereen gemakkelijk door kan rijden. Ook werden rond de scholen 2 Victor Veiligpoppen geplaatst. De gemeente Venray juicht het eigen initiatief toe. We zijn al heel lang bezig met ons beleidskader veilige schoolomgeving. Nou, in dat verband worden er allerlei maatregelen uitgevoerd in samenwerking met scholen. Leren we ook steeds opnieuw. Dit is eigenlijk het laatste project in dat verband om echt de openbare ruimte aan te passen. En waar we nu mee verder gaan is vooral het thema gedragsbeïnvloeding. En we hebben gaandeweg dus ook geleerd en door dat leren is hier nu ook een project ontstaan waarin verkeersouders een projectgroep hebben opgericht en samen met de buurt, samen met de kinderen, samen met de gemeente, samen met de politie hier de zaak hebben aangepakt. En zo ontstaat er steeds iets beters als je met elkaar dingen doet waar ook draagvlak voor is. En dat betekent dus ook dat nu je alles hebt afgerond qua openbare ruimte, dat je ook kunt gaan richten meer op het gedrag van mensen. En daar is eigenlijk die actie met zo'n verkeersbord, zo'n officieus verkeersbord, is daar eigenlijk ook voor bedoeld. Dat je meer en meer mensen bewust gaat maken van hun eigen verkeersgedrag. En dat je daarmee zeg maar, het gedrag ook beïnvloedt.